Nederland, we komen eraan! Dus is gewoon dat er heel veel aanmeldingen op binnen. Huisbezoeken, bedrijfsvoorstellingen, intochten en basisscholen. Dus de aanvragen die rennen wel aardig. Van bedrijfsvoorstellingen ont squallen besieten. De man van de Sint-Nicolaas Centrale Uitkollemensweg regel je voor elke een leuk Sinterklaasfeest. De tarriedingen binnen al van start. Dat ek de nederige zwargen bij jaren. Iedere zwaar we hebben nog een beetje hoe hard is van te bereiken naar hier, zodat onze boot er even doorheen kan. Maar ik geloof dat dat ik goed komt, dus daar hebben we nog een beetje hoop op. En voor de rest, ja, 2000 jongetje voor de laatste keer dat Sinterklaas aankwam. En we hopen nou vandaag dat de kaarten weer mooi volstaan met pruttenbaan. In de decembermannen is het topdrokte. Net sinds steende dat de man dit haast heel te jaren dogge, bleef te willen onwijzig. Het is echt leuk om te doen. Dus als je het leuk vindt, dan haast het echt net snel druk. Dus dat maakt ik dat gevoel maar strikt behouden. En we hebben heel veel mooie of goede mensen om zijn die ons echt heel goed ondersteunen. De verwachtingen binnen heeg. Maar het wichtigste is dat de band blieft binnen. Sowieso een pruttenboekingen, maar vooral dat we heel veel erbij en blij mee te kennen. En zat nodig het gebeuren. Dus ik hoop zonder enige, hoe neemt dat, de regels dat we gewoon vrij uw speeltje doen kennen.